Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. We zijn hier bij Boca Sami. Daar worden de wekenlang Interinsular gehouden. Dat zijn schoolwedstrijden voor leerlingen van Aruba, Bonaire en Curaçao. En we zien ze nu komen, de kinderen. En dan gaan we zo verder met Extra Journaal. De PNP wil de OB verlagen. Dat heeft de Groene Partij gisteren tijdens een persconferentie aangegeven. De PNP heeft verschillende belangrijke punten naar voren gebracht. Onder meer het verlagen van de OB. Maar ook willen ze 2 cent per verkochte liter benzine reserveren voor onderwijs. Dat zijn enkele van de punten waarmee de partij de kiezer vraagt op hen te stemmen bij de komende verkiezingen over een week. Voorzitter Dudley Lucia namens de PNP maakte deze punten bekend tijdens een persconferentie. Op Curaçao werden in 2024 bijna 10.000 nieuwe voertuigen geregistreerd. Op Curaçao werden bijna maar liefst 10.000 nieuwe voertuigen geregistreerd en dat is bekendgemaakt door de uitvoeringsorganisatie Verkeer en Vervoer, beter bekend als UOVV. Dat aantal is een aanzienlijke stijging in vergelijking met de voorgaande jaren. Verder zijn andere cijfers over de voertuigen bekendgemaakt op Curaçao. Zo zijn van de bijna 10.000 nieuwe voertuigen inmiddels 8.000 succesvol gekeurd. Maar er werden ook bijna 1000 auto's afgekeurd. En de UOVV heeft deze essentiële cijfers gepubliceerd om meer duidelijkheid te geven over voertuigregistratie, keuringen en vergunningen van 2024. 127 personen verwerven het Nederlanderschap. Dat is gisteren bekendgemaakt. Op 12 en 13 maart hebben tijdens 3 naturalisatieceremonies in totaal 127 personen het Nederlanderschap verkregen. Daarvoor hebben ze het traject hiervoor succesvol verlopen. En er waren 3 ceremonies bij de gouverneur van Curaçao, waarbij deze 127 personen een paspoort kregen, een Nederlands paspoort. Daar hebben ze nu recht op. En er was eerbetoon aan cultuurdragers. Gisteren op het Gomesplein zijn de Curaçaose cultuurdragers geëerd met mooie schilderijen. Het is zeg maar een voorproefje voor het Nationaal Instituut voor de Curaçaose Cultuur. Minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport, Citré van Heijdorn, was heel blij met dit eerbetoon. Want er zijn onder meer schilderijen te zien van Elia Isenia, Gibi Basilio, Jeanne Henriques, Rosemary Ellen, Roy Colaska en René Rosalia. Gouden tip in zaak Venema beloond. Voor het eerst is er een gouden tip in zaken van de Peter R. de Vries Foundation daadwerkelijk uitgereikt. Het gaat om die zaak van Mike Venema. Die werd in 2018 vermoord op Curaçao. Er zijn 5 mensen voor veroordeeld. Eentje is in hoger beroep gegaan. En omdat de straf dus voor 4 personen definitief is, wordt het tipgeld van €100.000 uitgereikt. De tipgever is zoals verwacht natuurlijk anoniem, maar de Peter R. de Vries Foundation, die meer dan 40 keer tips heeft uitgereikt, proberen uit te reiken, tipgeld heeft in het vooruitzicht gesteld, is blij dat er nu daadwerkelijk ook mensen dit geld gaan krijgen. Curaçao investeert 1,7 miljoen in landbouw en veeteelt. Dat is door de Raad van Ministers goedgekeurd. Die hebben het actieplan voor versnelde groei van de landbouw en veeteelt op deze week goedgekeurd. Het gaat om een investering van 1,7 miljoen gulden. En dat plan is gericht op het versterken van de lokale voedselproductie, het verminderen van de afhankelijkheid van import en het stimuleren van een rendabele agrarische sector. Momenteel importeert Curaçao jaarlijks voor 560 miljoen gulden aan voedsel. En het is belangrijk dat we meer voedsel zelf gaan produceren, aldus de Raad van Ministers. En dan eindigen we in dit blok met nieuwsberichten met een ongeluk op de weg naar Santa Catarina. Gisterochtend is er een ongeluk geweest tussen een auto en een motorrijder. Daarbij is de motorrijder ernstig gewond geraakt en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Toen de politie aankwam lag hij op de grond en klaagde hij over pijn aan zijn lichaam. En ook heeft hij zijn been gebroken. Hij werd daarna behandeld in het CMC. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We zien de renners komen. Het is de Wegenang Inter en Solar. Dat betekent dat scholieren van Curaçao, Aruba en Bonaire tegen elkaar in strijden treden. Het is aquaton, voetbal voor meisjes, schaken. Vandaag, vrijdag, wordt er apart gerend en gezwommen door de jongeren. Morgen wordt het bij elkaar gedaan. Het is een mooie organisatie, het is een mooi evenement. Eerder was het op Bonaire, nu op Curaçao. En hoe dat precies zit, daar spraken we gisteren over met Serginio Sandro. Want vandaag is hij heel erg druk bezig met allemaal zaken. En gisteren legde hij uit wat de Wegenang Interinsular precies inhouden hier op Curaçao. Laten we naar dat interview kijken. We zijn hier nu op de luchthaven Hato. Vandaag is het donderdag, morgen is het vrijdag. En dan begint het echt, de sport van de Wegenang Interinsular. Wat zijn de Wegenang Interinsular? De wedstrijden van Wegenang Interinsular zijn schoolsportwedstrijden, eigenlijk die nationaal gespeeld wordt op het eilanden, dus zowel op Aruba, Bonaire en Curaçao. En de winnaars daarvan die gaan dan de Wegenang Interinsular spelen. En dat gaat plaatsvinden aan het einde van het weekend. En welke sporten worden allemaal beoefend? 9 takken van sport, maar op Curaçao, de 3 sporten die we gaan beoefenen aan het einde van de week zijn schaken, voetbal en aquathlon. En de voetbal is dit keer alleen van meisjes, hè? Ja, dit keer is het voetbal voor voortgezet onderwijs, de meisjes. Daar zijn 2 scholen van Curaçao die hebben zich daarvoor gekwalificeerd. Rodolphus College en Manus College gaan ons vertegenwoordigen op vrijdag en op zaterdag. Schaken, dat kennen we. Aquathlon, wat is dat precies? Aquathlon is een combinatie van hardlopen en zwemmen. Dat is een nieuwe sport die we hebben geïntroduceerd in ons schoolsportprogramma. En we moeten aangeven dat het echt leeft, met name onder de kinderen. Je ziet wel dat Aruba nog wat verder is daarmee, want we doen het al langer. Maar onze kinderen doen het heel goed en ook onder de scholen is de animo heel hoog voor het aquathlon. Het is niet alleen heel hard rennen en heel hard zwemmen, maar ook snel verkleden en snel aanpassen als je een van de andere sporten moet gaan doen. Precies, omdat de kinderen lopen 1 kilometer, daarna zwemmen ze 100 meter. Maar na zwemmen komen ze in de transitiearea, daar moeten ze kleren wisselen en dan gaan ze weer 1 kilometer lopen. En tot welke leeftijd doen de kinderen mee? Onze schoolsport dit jaar is van 2 categorieën. We hebben de categorie van 2014, 2015 geboortejaar en we hebben 2012 en 2013. Dus de kinderen spelen in hun leeftijdscategorie. Je bent van de FDDK, jullie organiseren dat. Jullie zijn al eerder naar Bonaire geweest, vorig jaar was dat volgens mij. Ja. Is het veel organisatie of niet? Ja. En toevallig dit jaar zijn we als eerste, dus wij beginnen met de hosten. Het is veel qua organisatie omheen. Maar als het uiteindelijk eenmaal begint, dan ga je ook ervan genieten. Dus, als je die kinderen ziet aan het sporten, dan gaat het goed, toch? Of niet? Ja, dan is het prachtig. Je ziet al, we zijn nu op het vliegveld. Net is de delegatie van Aruba aangekomen. Als je de kinderen al ziet, dan word je al heel blij van. En we gaan met z'n allen ervan genieten. En de ouders, zijn die er ook blij mee of niet? Aan de ene kant wel, aan de andere kant niet. Want ze missen de kinderen 4-5 dagen. Maar ja, ze weten voor waarvoor ze daar komen doen. Dus daar zijn ze wel uiteindelijk heel trots op hun kinderen dat ze
deel mogen meemaken met deze mooie evenement. Ja, want ook de kinderen op Curaçao blijven tijdens de periode van de wedstrijden in een hotel, hè, om zich goed voor te bereiden. Precies, alle delegaties, dus zowel Aruba, Bonaire en Curaçao, verblijven in het Acoya Resort en het Sirene Resort. Dus ook de atleten van Curaçao verblijven in het hotel, zodat iedereen dat hele environment van het Wigan Interissulair kan evenaren. Dus het is niet zo van dat het alleen maar de wedstrijden is, maar het is meer van kennismaken met elkaar. We doen ook een beetje voor de cultuur van Curaçao, zodat we ook naar de andere eilanden gaan. Maken we ook kennis met hun cultuur. Dus Wigan Interissulair is niet alleen maar het sport, maar het is het hele totale plaatje omheen. Goed zo, nou, succes met het organiseren. En laten we hopen dat we het goed doen als Curaçao. Daar gaan we ervoor, dat komt zeker goed. Dank je. We zijn bij de Wegelang Interinsular. Die zijn er vrijdag nog op Curaçao bij Bocassamé en zaterdag bij Kokomo. En er worden allemaal wedstrijden gehouden bij het SDK. Voetbal voor meisjes, schaken. Het is een mooi project. Er wordt heel veel gesport. Ga kijken, het is leuk. Nog even internationaal nieuws, want de Nederlandse minister van Defensie Brekelmans heeft aangegeven dat het beleid van president Trump tot nu toe geen gevolgen zou hebben voor de samenwerking in het Caribisch gebied op het gebied van de bestrijding van drugs en van mensensmokkel. Amerika is bezig met een nieuw beleid, een nieuwe president, maar volgens Brekelmans in de Tweede Kamer zal dat niet gevolgen hebben, zoals het er nu uitziet, voor die samenwerking die erg goed gaat. U weet, er worden soms smokkelaars gepakt en die worden dan gebracht naar Nederland, de drugs of naar Amerika, soms naar Curaçao. De drugs wordt soms naar Amerika gebracht. Er wordt samengewerkt in de bestrijding van drugs en mensensmokkel. En Brekelmans vindt het ook heel belangrijk dat die samenwerking door blijft gaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Extra Journaal. De zwemmers staan nog klaar voor het volgende onderdeel van de Aquathon. En wij genieten van deze sportevenementen hier op Curaçao. Prettig weekend, tot de volgende keer.